Zo. Nou wil mijn voeten met alle geweld aan die brand slaan. Je weet ook, Fanny, er is niet wiegelen om zo ver te lopen. Dat is je eigen schuld. Jij en je kortpaadjes. Ach. Als ik naar jou geluisterd, die was ons lang al op het dorp of wie was. Als ik naar jou geluisterd, is er nog werk ook gehad. Je zit ons in het middel van die veld. Zonder werk, zonder geld en... Als jij zo aan met vreet binnenkort zonder kost ook. Ach, oh, Fanny, net je ook een stukje. Eerst weer ook een stuk. Jee, joh. Kortpaadjes. Was amper kortpaad Bokveld. Wel, als het dan weer pad is gekomen. Ja. En die keer blijf ik op je pad. Je moet toch immers in lopen. Hey, Fanny! Fanny, get af! Get achter you! Nou, waarvoor wacht ons? Waar kan een man een beter werk krijgen? Die leer zoekmannen is ons. Denk je rechtig zo? Natuurlijk! Het zal vecht voor mijn kos en mijn land. Ik kan samen hou vast op mijn hand. Onze maat zal worden ons nu soldaten. En ons vecht hand aan hand. Laat ons oefenen om recht te marcheren. Is dit nodig, mijn voeten zozeer? Los je bangheid, onthou ons wordt soldaten. En soldaten marcheren. Ons zoek en zweet, maar weet dat wanneer ons ook in dat vecht zal ween en nooien ons verblijden, het is niet meer als recht. Dus die leven voor mannen zoals ons, wat niet schrik als die koels om ons gons. Als ik hard loop, moet jij mij niet keer niet, want een koel schiet, dat is hier. Ik ga weg. Ik ga weg. Jij gaat samen. Jij behoort jouw gedoor niet te schamen. Als die meisjes die houden van soldaten. En soldaten vecht samen. Ons zal vecht voor ons kost en ons wordt. Ons wordt soldaten. Hand aan hand. Fanny, kom eens wakker van het bureau. Haal je geweer. Haal je geweer, haal je geweer. Kom aan. Hier. Dan maak je je op, allemaal je op hier. Rechts, links, rechts, links, rechts, links. Je linkerbeen voor en doen, je rechterbeen achter u. Omdraai en weg is je. Hot, haar, hot, haar, hot, haar. Kom terug. Hot, haar, hot, haar, hot, haar, hot, haar. Weg is je weer. Gaan, 3.
Stoffie! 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 Wat me keer? Is je dood? Hè? Wat me keer? Kijk wat je nek. Stoffie, onze moeilijkheden is voorbij. Als hij helpt hem, dan moet hij ons oplaaien. Morgen, meneer. Kan ons helpen? Ja, alsjeblieft. Goedenavond, goedemorgen. Maar dat is een vrouw. Pomp, Stoffie, pomp. En waar naartoe gaan jullie? Ons hier. Ons gaan Pretoria deur. Ja, ons gaan aanstellen die leer. Ons wordt soldaat. O, maar ik woon in Pretoria, dan kan jullie sommer samen rijden. Ja, baie dankie. Dankie. Baie dankie. Dankie. Hey Fanny, is het nodig dat ons medisch onderzoek moet worden? Ik meen, ik is ons niet ziek. Ik weet, je lijkt maar van nature zo, man. Maar alle recruten moet medisch onderzoek worden voor een leer kan komen. Kom. Maar kijk, ik... Ah, man, hulle doen het verniet. Blaas uit Johansen. Hildeman. 36. Alle diep azen. Diep. 36. Dokter. Wat gaan we nou maken? Ach, is niks, man. En dan ga je net inspuiten. Ik moet mijne ook nog krijgen. Inspuit met een naald? Maak het niet zeer. Ach nee, man, hoe kan het nou zeer maken? Je wil niet van mij vertellen, jij is bang voor jouw inspuiting, niet?
Sit 'n bietjie, ek kom nou, hoor. Hier is die 2 kerels wat van Pretoria afgekom het, staaf. O ja, Selle moet so 'n oombliekie wag. Die offisier is nie nou hier nie. Hy sal nou terug wees. Goed, staaf. En hierdie 2 kerels? Hierdie 2 kerels het nou net van Pretoria afgekom, Samajoor. Ons wag nou net vir die offisier. Die offisier sal nog 'n rukkie wees. Gaan gee vir hulle so lank tee. Goed, Samajoor. Wie is hy? Dis nou ons Samajoor. Hallo, gaan kerel. Ek het al gehoor as jy samen jullie is om homself. Hy gee vir ons tee. Nee, hy is 'n goeie kerel. Kom ons aan tee. Kom. En wat gaan hulle met daai 2 aanvang? Ek meen hulle gaan help in die kombuis. Kijk, daar is de Samajoor. We staan hier leven, ou kat. Je weet, ons gaan nog baie van die plek uit. Allemaal is zo gaaf. Ja, als ons dit geweet had, ons lang kan aangesteek. Weet, ons voel soos 2 speelige leeuwtjies. En die leer kan ons selfs leeuwstem. En as jy met 'n leeuwtemmer praat, dan sta jy op aandag! Stel op daar die uitrusting en weg as julle. Maar waarvoor laat julle 2? Nog net 1 piep uit julle 2 uit. En ek sal julle iets gee om oor te lag. As julle niks het om te doen nie, kan ons gou 'n plan maak. Maak dat julle hier wegkom. Doe julle 2, maak gou. Links en rechts en links en links en links en rechts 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 en links en rechts. Omkeer links en rechts. Links en rechts en links. Links en rechts en links en rechts. Links en links en rechts. Wat die jos hang jy nou aan? Vat julle goed dit op! Ek gee julle net 2 minute om in julle uniforms op die paradegrond te wees. Net 2 minute en in julle uniforms. Wat die duivel! Wil jy my tot rasernij dryf? Jy het hierdie 2 misbaksels hier sien aankom en jy het niks daaraan gedoen nie? Nee, Samajoor, hulle was nie hier nie. Hulle moes ingeklip.
Wel, glip hulle weer hieruit. Voordat ek iemand verongeluk. Verwyder hulle. Verwyder hulle voordat ek my hier meer verloor. Daar is weer klagtes oor die sop. En dan gaan hierdie sop proe. Maar sergeant major... Tel man, video gevra om te praat. Ja, we zitten hier... Man, val liever in my sop as om my rede. Dit smaak precies net skolgoedwater. En dit is precies wat het is. Wat? Ons het probeer verduidelik, maar... Ja, maar je wil niet luisteren. Ik wil gepraat, maar je wil... Ben ik ziek, hè? Daaraan. Lijkt voor mij maar naar een snaakse affaire. En wat gaan ze nu maken? Niks. Ons moet eerst doppen om te zien wat aangaan. Ja, nee, daar die twee keer moet dopgehouden worden. Ja, ons moeten het doppen. Lekker slaap hoor. Ook zo, hè. Wat ga je drinken? Ik zei, wat ga je drinken? Ik zal met jou ruilen, dan kan jullie bij elkaar zitten. Dank je, juffrouw.
Zal je niet iets samen met ons genieten, niet? Dankie maar, ek het al reeds bestel. Ik zal diezelfde nemen. Bruismelk. Die mensen van Potchefstroom en zeker al bij je mogen om heel dag in de uniform vast te kijken. O, ek sal gewoon daaraan. Ek woon dicht bij die kamp. Rechtig. En bly je al lang hier? My pa woon al jaren hier. Hy is nie staande mag. Ons is nog maar kort hier. Maar ons was al dikwijls hier in Potchefstroom geweest. Ons het dikwijls op ons toneeltoeren hier doorgereisd. Toneeltoeren? Dan is jy op die verhoog. Wel, ons was tot een paar dagen geleden. O, wat is wonderlik. Ek gaan dood oor die toneel en ek het al handtekeninge by mekaar gemaakt van oor die hele wêreld. Wil jy nie een middag kom thee drink nie? Ja, natuurlijk, baie graag. Wanneer? Wil jy saterdagmiddag vry nie waar nie? Ja. Nou, hoe lyk vir volgende saterdag? Die eerste klas fijn onze dag. Nou, ek moet nou ry. Maar wil jy nie saamkom nie? Dan wys ek julle sommer waar ek woon en dan laai ek julle by die kamphek af. Gaaf, ons help met die pakjes. Nou maar goed, dan gaan ek die kar haal en dan kry ek julle hier voor die café. Ons gezang. Ik zal daarvoor betalen. O, baie dankie. Nou kan je voor mij ook betalen. Baie dankie, juffrouw. Ons zien jou zaterdag. Tot ziens. Als jij wel lekker eet, dan moet je baie weet. Wat ma voor jou geleerd het, mag je niet vergeten. Jy neem een biggie reis En gooi daarbij anijs. laat ook al bier en je het jou middag grys. Wat van ma se lekker boentjie bredi. En oma se vee tammelekkie. Dit is kos wat elke ou laat watertand, want dis die beste in die hele land. Jy neem een stukkie kool En gooi daar water op. As dit gekook het, het jy lekker lensie sop. Vir curry en sambal. Neem jy een hoenderpoot, meng dit met speserij En eet jou daaraan dood. ons kry hier koolhydraat. En volop proteïen. Als wat ons nodig het, plus elke vitamien. En wil jy afval hê, Dan vat jy net een pen. sit daar 'n potjie by en jy's 'n nuwe mens. Wat van ma se geel rys en rozijnen. Jy eet dit en weg is al jou pyne. Dit is kos wat elke ou laat watertand, want dis die beste in die hele land. Maar aardappels geskyf, dit gee my hierdie lyf. Jy weet, jy eet te veel, nou span jou gordel styf. En wil jy lekker wy, Dan maak jy haas bestee. die mens moet eet net soos 'n motor petrol kry. Petrol!
komt besleed niet wat hij wil heen. Langsom. En hier wat omdraaien is een vlieg wat schap gevreten. Ventrialke! Nee! Kom! Terug, overheft het nog! Vooruit! Val! Nee! Ventrialke! Over! Ja! Oké! Val! Ventrialke! Nee! Kom! Zo, met andere woorden, dat je lekker gewalst, hè? Zeg nog nooit zo lang is het echt niet verteren als ons mag. 2 meter zien ze zelf. Maar ik zie jullie wakker maken. Jullie 2 staan vast. Hier is! Uit! 3! Jullie 2, verkeer niet vast! Links! Op! Links! Over! Links, over! Vooruit! Vast! Links! Over! Kom maar! Pak je maar op! Get it vast! Links! Wat? Vast! Links! Over! Vast! Links! Over! Rechts! Over! Over! Keren! Links! Over! Rechts! Over! Get it vast! Natuurlijk alles. Je kan iets van voor een minuut of 2. Net of vervat ons weer van vooraf. Man met arme voeten. En waarom al die verschrikkelijke oefenerij? En als die zo oorlog. En zijn er daar komen rechtige oorlog, hè? Wat nou eens dan? Dan is het allemaal te uitgeput om te gaan vechten. Man, ik is te uitgeput om zelfs naar jouw nonsens te luisteren. Wat bedoel je nonsens? Met je arme voeten val af. Dunne, kom aan, je let lang genoeg rust. Fanny. Roer jullie. Kom aan. Fanny, als ik toevallig vandaag te sterven kom, zeg mijn naastbestaanders,
Ek is in 'n tram geboor. Maar ek het my einde tegemoet gegaan op my brandende voete. Eina. Skoon my. Wat is hierdie ding? Wat se ding? Hierdie ding met die wielietjies in die pyp. Dink jy ons kan hulle vertrou? Wel, ek dink so, hulle lyk betroubaar. Nou ja, kerels, kom hier. Man, ek is eintlik baie spyt dat jy my gevra het. Hoekom? Wel, jy sien, ons het gehoop dat niemand hier van notisie sou neem nie. Jy sien, dis 'n baie waardevolle stuk toerusting hierdie. Dis eintlik 'n geheime wapen. Maar as getroue soldate moet julle op julle erewoord beloof om nie 'n woord hieroor te red nie. Maar as het zo geheim is, waarom laat staan je die ding hier buitenkant waar allemaal de karak zien? Haha, dis is die punt. As ons die ding hier buitekant los, dan merk niemand dit op nie. Behalve natuurlijk se intelligente mense soos julle. Maar kyk, as ons die ding nou gaan wegsteek, dan trek hy aandag. Nou slaan my dood. Dis nou vir jou slim daar. Maar julle moet onthou dat wat julle nou hier uitgevind het, is 'n baie groot militêre geheim. Julle sien, dis 'n splinternuwe soort atoomwapen daarin. Hy's natuurlik so 'n bietjie gekamoufleer, maar dis hy. Get up. Ik zei voor jou, zoek informatie. Al jullie mooie nuance nemen, jezus, dat zand met Joost dokter kiezen. Nee, Poetie, dat is net één reden. Hij zoekt informatie. Ja, en het ergste van alles is, het lijkt mij, ze houdt daarvan. Kijk hoe dans je met hem. Ons moet een plan maken. Ons moet een stuk voor de sterren op jitterdaad betalen. Kom, ons moet nog een tegen de sterren krijgen. Kijk hier. Wat is dit? Ik weet niet zo recht niet, maar... Luister net hier. Running machinegeweren van 506. Lichte machinegeweren 16. Rusper 16. Trok kwart ton 25. Centurion tanks 10. Ik kon zo dink. Ik kon zo dink. Wat denk je? Hierdie twee is niks minder nie as twee uitgeslapen spioenen. Denk je rechtig zo? Natuurlijk, man. Als wat we doen is bewijs daarvan. Kijk hier, nog een tas. Hé, kijk hier. Hier is nog een paar.
Is een meisje op die een? Is nog een met een meisje op. Ik zou zeggen wat ons doen. Wat? Ons laat afdrukken maken van die negatieve. Ons kijken wie die meisje is. En ons stellen strak om haar te vangen. Het is een goed idee, kom ze dus zomaar nou. Nee, man. Mensen moet stadig en voorzichtig te werk gaan. Anders kan ze die aap bij die moeite laten. Ons moet eerst uitvinden wat we alles gedaan heeft. Hey Fanny, denk je niet eigenlijk dat je aan bij Johnny? Ort. Oh. Hey Fanny, ik denk iets is van mij ook. Even mij. Moet niet kansen nemen, die man. Dat is al speel wat ons het. Jongens weet eens wat zijn naam niet. Dit maakt je zaakje. Ons was heel blij. En als niet op begint te zeggen in het hele land niet. Wat nog te zeggen van Potsch. Je hebt ook een kans. Man, hij speelt recht op ons gaat glad niet. Nou, toe kijk dan. Hij was op die verhoor. En papi weet hoe baie ik van toneelmensen hou. En het baie gaaf. En ik denk dat gaan papi nogal amuseer. Ik begin nou hondse gedachten krijgen. Weet jij wat? Wat? Het zou mij glad niet verbazen als daar die twee verbrande spionnen is niet. Ik denk ook zo. Kom eens vangen. Kom. Nee, wacht man. Je zal niet alles verbrouwen. Veel meer tijd. Ons moet eerst zoveel mogelijk getuigenis krijgen wat ons kan. Nou recht. Ik heb nog nooit zo'n ding van nabij gezien. Ik kon eens gekeken. Nou ja, toe, kom. Fanny? Huh? Wat nou van die thee? Maar waaraf van? Ons het ons thee gehad. Elke kan al eten krijgen. Kom eens kijken. Fanny? Je weet, die ding lijkt gevaarlijk. Hij is gevaarlijk. Maar moet jij nou niet weer met hem gaan staan, hè, Peter, niet hoor? Ik wil net zo binnenkant gaan kijken. Weet je, hou je hier die wereld op en spreek ze dan van boer. Nou goed dan. Maar maak gauw, hè. Ik zou je nog wisten. Maak gauw, man. Wat maak je? Stop die engine, man.
Binnen. Ja, Samuel. Major, ik moet Pretoria toe. En ik heb verneem dat die morgen zijn te rijden. Ik moet een paar regimentzaken bij hoofd. Nou, zo'n kans. Wat? En ik mag niet meer weer geleentheid krijgen, major. Ja, dit zal een orde wees. Maar ik kom hier voor later niet aan terug. Ik wil eerst een paar vrienden van opzoeken. Dit zal mij goed pas, major. Wij dank u. We gaan Pretoria toe. Nou, zo'n kans. Kans voor wat? Moet nooit te gaan kijken. En dan kom je laat terug. Het is lekker om te leven, ja dat is. Op een plaats of in die kamp of aan die kust. Het is lekker om te leven, ja dat is. Het is lekker om te leven, ja gewis. Het is lekker om te leven, ja dat is. Of je moe is, of je bezig is, of rust. Het is lekker om te leven, ja dat is. Het is lekker om te leven, ja gewis. Want het helpt niet om te treuren niet al het je ook geen groot ex-bankrot. Als je lacht dan voel je beter en wordt niet sommer oud. Oh, het is lekker om te leven, ja dat is. Of je mens is, of een voel is, of een vis. Het is lekker om te leven, ja dat is, het is lekker om te leven, ja gewis. Ja, dat helpt niet om te treuren niet, al heb je ook geen goud. Als je lacht dan voel je beter en je wordt niet zomaar oud. Oh, dat is lekker om te leven, ja dat is. Op een boot of een hieleer of bij het is. Het is lekker om te leven, ja dat is. Oh ja, het is lekker om te leven, ja gewis. Het is lekker om te leven, ja dit is. Een meis! Waar is dit? Wat de drommel gaat hier aan? Kom Wally, kom zwaaien. Hoe heb ik die verkeerde goed? Pas weer niet. Verkeerde goed, tot ziens. Verkeerde goed. Major. Luitenant, voor ik in mijn graf beland, ga ik aanbevelen dat hij 2 verplaatst wordt. Dat is genoeg om enige persoon tot raster neer te trekken. Waar is die dokter? Ik moet hem dadelijk spreken. Hij is nou hier niet. Hij zal eerst weer een uur of zo wat terug wees. Maar je kan maar zo lang hier wachten. Kijk vriend,
Ik wacht voor niemand niet, verstaan. Ik weet hij is daar binnen en je kan hem net zowel dadelijk gaan roepen. Ja, maar zien, hij is nog bij je bezig dan. Bezig? Ik weet waarvoor jij hier is. Jij is hier om mensen om je borst te leen en te laten wachten. Nou, verstaan, ik wacht niet. Hier is één man wat niet wacht niet. En goed, als ik hem maar moet gaan roepen. Wacht net zo'n ogenblik hier. Ik zou zo denken. En zorg dat je niet heel dag wegblijven hoor. Hey, je hebt je pas een dokter geworden. Wat? Ze keren hier buiten waar die dokter wil zien. Weier hem te wachten. Wil geen excuses aannemen. Moet die dokter dadelijk zien. Jouw story wie? Loodzwaaier, stokjesdraaier. Wel, in dat geval moet ons een beslissing laten wachten. Moet ons. Om je waarheid is hij onze langkluizen patiënt gehad. Breng hem. Je kan nu maar binnenkomen. Ja. Dokter, ik voel niet te lekker. Ik ook niet. Dokter, ik denk ik het de dokter nodig. Ja, en ik ook. Ik wil een van die certificaten. Certificaten? Ja. Wat is certificaten is dit nu? Dokter, die certificaten wat zal helpen zodat ik niet voor een paar dagen op die paradegrond hoef te komen. Oh, ik zie een van die certificaten. Ja. Wel, als je moet onderzoeken waar je een van die certificaten kan geven. Onderzoek je het? Ja. Ga leiden en ontbloot je borst. Ik kom je nu onderzoeken. Maak op. Ik wil niks. Oeh, ja. Bel dadelijk en zelf met die operatiezaal gereed maken. Ik opereer binnen 20 minuten. Goed, dokter. Operatiezaal, alsjeblieft. Dringend. Nou, wat is het, dokter? Wat is verkeerd? Kijk, ik maak nooit mijn patiënten bang. Dus beter als we niet weten. Operatiezaal? Dokter Tintelin van Bokkenhagen wil die operatiezaal onmiddellijk gereed hebben voor een noodoperatie. Hij wil binnen 20 minuten opereren. Of nog eerder. Ja. Dank u. Maar, dokter, is het zo dringend? Ik kan het niet een beetje wachten. Dus die plap van die leer om je gezond te maken. Rust, blijf maar aan terug. Ik moet je waarschuwen, dit is een baie gevaarlijke operatie. Zeg A. Oeh. Verschoon mij, dokter, maar moet ons die bijzonderheden afnemen omtrent zijn naastbestaanden en achterblijvendes, niet? Ja, natuurlijk. Hoe interrupts. Ik zal mijn nieuwe mes gebruiken. Je weet die grote, die Amerikanen. Goed, dokter. Wie is jouw naastbestaande? Mijn vader, man. Hetzelfde adres als jij? Ja, diezelfde, man. Ik zal dit jou leren krijgen, maar. Dokter, wat wil hij nou met mijn naastbestaanders maken? Wel, mens, je weet iets kan verkeerd gaan. Ik heb je gewaarschuwd, dit is een baie gevaarlijke operatie. Ja, dokter, maar denk je daar kan dat iets verkeerd gaan? Man, alhoewel ik een schitterende sneedop is, kan dat toch iets verkeerd gaan. Ik meen, die mes kan glijden bijvoorbeeld. Ik meen, ik is ook toch maar mens. Ik is toch veelbaar. Maar, ik zal mijn best doen. Laat maar hier in rust. Rust. Als hij nu op die operatietafel ligt, dan maak je je arm en benen stevig vast. Stevig vast, dokter? Ja. Je onthoudt die laagje niet, moet vreselijk rondgesparteld op je operatietafel. En je weet, als een patiënt zo rondspartelt op je operatietafel, is het vreselijk moeilijk om je mes te doen. Ik meen, ik vind het...
Het is onmogelijk. Dat kan niet wees nie. Wat maakt zij bij hulle? Wil jy vir my vertel, sy is koppe immers met die twee spioene? Of gebruik hulle haar om informatie van haar pa te krijgen? Huh? Wat denk jij? Huh? Wat? Oh, ek dink sy is lieflik. Ik bedoel, wat gaan ons daaromtrent doen? Laat ze weer. Haar pa gaan hem dan met papies krikken. Zij moet uitvinden dat zijn dochter, die sergeant Majoorse dochter, koppen een mis is met twee spioenen. Wat denk jij? Huh? Oh, ek dink nog sy is lieflik. Man, ik probeer die ding oplossen en jij helpt ook niks. Ons moet haar proberen redden in die handen van jullie twee schurken. Ja, dat is makkelijk. Hoe? Ontvang hulle. Nee, man. Hoeveel keer moet ik jou nog zeggen, dat is net die manier om jullie ding te verbrouwen. Ons moet eerst uitvinden of zij samen met hulle werken. Als het niet zo is, niet, dan moet ons haar waarschuwen tegen hulle. Kijk, dat is wat ons doen. Ons houden hulle gedurig onder oog en ons volgen elke beweging van hulle. Wel, ons het nou heel wat bewijzen tegen hulle. En één ding is zeker, zij werkt niet samen met hulle nie. Al wat ons nou moet doen, ons moet haar waarschuwen, hulle is twee lae spioene. Hulle is twee lae spioene. En hulle gebruik jou net om bevriend te raken met jou pa. Maar hij is al lang bevriend met mijn pa. En een van hulle ken ik al lang voordat hij ooit naar die kamp toe gekomen is. Nee, wat? Iemand is bezig om jullie een voets te bak. Nou goed, ons laat bewijs. Zou jij beloven om niet een woord te zeggen van wat ons hier gepraat het, niet? Zekerlijk. Nou goed dan. Ons zullen strak voor hulle stel. Maar jij zei niks aan hulle, niet? Goed, ik beloof. Jy is die eerste koppie koffie in die môre. Jy is die laaste glasie wyn in die aand. Jy is die mooiste appelbloeisel in die lengte. En jy is myne elke dag van die maand. Jy is die geur van kamferfoelie in die môre. Jy is die fonkeling van sterre in die aand. Jy is die oggendsang van voeltjies in die bome. En jy is myne elke dag van die maan. Nes die spinnekop in sy rakie. Nes die skilpad in sy dop. Nes een blaartjie aan sy takkie. Nes die groente in die sop. So is jy die maat wat ek al lang gesoek het. Jy is die laaste glasie wyn in die aand. Jy is die eerste koppie koffie in die môre. En jy is myne elke dag van die maan. Wat maak jy? Dokter, ik weet niet zo recht niet. Maar er is iets in mijn keel wat kriebelrig is. Dat is niet eigenlijk zeer niet, maar soms is het nogal hinderlijk. Laat zien. Ik zie wat het is. Ik maak het zomaar voor jou speelrecht. Operatie, dokter? Zo kleintje, man. Die operatie is alles gereed. Kom zomaar nou, dan doe ik dit voor jou voor je aankomt.
Maar dokter, kan het nie nog maar 'n bietjie wag nie? Dis nie eintlik seer nie, dokter. Moenie kinderagtig wees nie, man. Vroeger of later moet jy dit tog laat doen. Waarom nie sommer nou nie? Maar dokter, sal ek lank in die bed moet lê? Nee, man. Binne 2 uur is jy weer reg. Alweer jy sal merk as dat jou stem effens geaffekteer is. Vir 'n kort rukkie is jy met 'n hoë stem praat. Niks meer nie. Kom. Hey, Fanny! Wat gaan nou aan? Wat het nou gebeur, Fanny? My maat! Niks het gebeur nie. Hulle gaan hom net so 'n bietjie opereer. Opereer? Waarvoor? Daar is niks verkeerd met Tommy. Dis wat jy dink. Kijk, als je een operatie nodig had, zou je mij daarvan vertellen. Ek is die maat, is je mij daarvan vertellen. Dis een van daardie operasies waarvan mens deesdae so baie in die koerante lees. En hy wil jou nie daarvan vertel het. Wat is soort operatie? En hij zou mij vertellen, dat is mijn maat. Hij zou mij vertellen. Dis een van daardie operasies. Jy weet mos. Eerst is jy 'n man. En daarna is jy 'n vrou. Wat? Eerst een man en dan een vrouw? En waar krijg ik nou weer een maat? Hij is die beste maat wat ik ooit gehad heb. Maar hy sal vir jou nog 'n maat wees. Hy sal vir jou nog meer as 'n maat wees. Hy sal vir jou 'n suster wees. Een zuster? Maar ik wil je zuster, Annie. Ik wil mijn maat, hè. Ach, oh, Fanny. Fanny. Of is het nou Fanny? Je kan nu maar ingaan. Dank je. Is het zeer? Hoe lang zou het nog nemen voor het gezond is, hè? De dokter heeft gezegd dat maar een paar uur neemt. Nou, wat is verkeerd met jou? Daar is niks verkeerd mee, ik is nog hetzelfde. Wat bedoel je, jij is nog hetzelfde? Het gezegd na die operaties zou je anders wees. Geef mijn broek aan. Broek? Broek, ja, daar op je stoel. Hierdie broek? Daar die broek, ja. Zijn jullie het nodig? Nodig? Natuurlijk, hoe dat drommel denk je gaan ik hieruit komen zonder een broek. Ik weet niet wat zijn stories zal als aan jou vertellen, het niet. Maar ik heb een klein gewasje in mijn keel gehad en dat heb ik laten verwijderen. En dat is al. Is je zeker? Dat is al? Ik behoor te weten. Natuurlijk is ik zeker dat is al. Hoe kom? Dan hoef je niet mijn zuster te wezen, niet? Je weet dat zijn die man daar. Ik hoor dat is allemaal morgen weg is met manoeuvres gaan die geheime wapen verschuiven. Ik wonder waar gaan die geheime wapen wegsteken. Ik weet waar. Niet zo hard, niet. Waar? In die kleine kamer langs die pakkamer. Zeg het weer. Wat er kamer heb jij gezegd?
Daar die klein kamer daar langs die pakkamer. Je weet mos, daar hier na by die kombuis. Ik zie je naar het gaan wees. Maar ons moet zeker maken dat ze niet achtervolgd worden. Kom. Morgenavond naar de manoeuvres wacht dat voor ons werk. Nee, maar ik wil het, hè. Daar kom jy Alabama, die Alabama, die kom oor die see. Daar kom die Sergeant Major, oor my gonne, oor my jette, oor my weer. Hou in jou maag, stoot in jou bors, so skree jy even nors. Jy voel geknors en baie dors, as hy jou so rondmors. Reksomkeer en oorgeweer, en op en neer marcheer. En army bootsie en weer, al is jou voetjie seer. O Sergeant Major, o Sergeant Major, die Sergeant Major, die kom op parade. O Sergeant Major, o Sergeant Major, die Sergeant Major, die kom op parade. Links rechts en bijna toe nou, oor die veld met geweld, soos een seepot siek met kou. En links rechts en bijna toe nou, oor die rand, oor die land, en my voete is al rauw. O Sergeant Major, o Sergeant Major, die Sergeant Major, die kom op parade. O Sergeant Major, ja, o Sergeant Major, die Sergeant Major, die kom op parade. Voor de Jan klim die berg, zo lastig en zo lastig. Voor de Jan klim die berg, zo lastig en zo lastig. Voor de Jan klim die berg, om die boeren te verrijden. Voor over jullie boven Jan. Je moet niet heel niet, je moet niet veel niet. Die stellen ons de boys van weer. Je moet niet heel niet, je moet niet veel niet. Die stellen ons de boys van weer. Goed en trek verder, ya ni me dio por bien. Pat yo goed en trek verder, ya ni me dio por bien. Suada, bien can suada, bien can suada, bien can ya ni me dio por bien.
Sy sal enige oomblik hier wees. Daar kom sy. Kom. Jy lyk nogal oulik. Dankie. Daar is hulle. Wie sê dit hulle? Toe maar, jy sal sien. Moet daar hier gaan vir jou storie wees. Ons kon niks beter verlang het nie. Kijk my daar toe. Hardloop jy nou gewoon, roep jy wachten. Ek sal so lang in die oog hou. Reg. Ek kan dit nie glo nie. Ek het jou mos gesê. Maar kyk, jy moet nou skaars maak. Ons kan 'n groot moeilikheid kom onder ons jou in die kamp ingeslokkel het. Ek gaan 'n bietjie nader. Zie, daar is hulle. Op heterdaad betrap. Kom julle tweeetjies maar saam met ons. Nou, ons kan verduidelik. Julle kan verduidelik. Julle kan morgenoggend in die bevel van de officier verduidelik. Gee my daai kamera. Kom, Sal. Haha, lekker gevangen. Daar is nog een. Hai, kom hier. Zij kom, korporaal. Zij kom. En wat? Jullie gaan hier aan. Jy hoef nie so rof te wees nie. En wat zoek jij hier, juffrouw? Op die oomblik is ek besig om op te staan. Waar is my pet? Ik zal het krijgen. En dan kom je samen met mij, juffrouw? Dat is seker nou moeilikheid wees, nee. Wel, juffrouw, dat is nogal een ernstige zaak. Voor een dame om die kamp te wezen die aand. En dit nogal een mansleren. Kom. Annie. En wat zoekt zij hier? Hoe is zij samen met ons? Samen met jullie. Dat is gaaf, nee? In ieder geval denk ik jullie tweeetjes met samenkomen. En jij ook, juffrouw? Maar ek kan verduidelik. Ik weet. Hou dit maar tot morgenochtend voor bevel voor een officier. Kom aan, kom aan. Hey, wel, die zaak staan zo. Hierdie twee manschappen het 'n klag ingedien teen hierdie twee. Hulle word beskuldig daarvan dat hulle spioene is. Nou alhoewel hulle geadmireer word vir hulle doel, het die metodes veel te wense oorgelaat. In hulle poging om die nodige getuienis te bekom, het hulle hierdie charmante jong dame die kamp ingesmokkel. En nogal in 'n man se uniform. Dit maak hulle natuurlijk skuldig aan 'n baie ernstige oortreding. Met ander woorde, die aanklaers word self aangekla. Maar ek wil iets openbaar wat volgens my mening die beskuldiging sal opweeg teen mekaar. Julle sien, hierdie twee wat van spionasie beskuldig word, is in werklikheid geen spioene nie, maar wel joernaliste wat die eerstehandse storie oor die lewe en die leer wou verkry. Ek het niemand daarvan verwittig nie, behalwe ons waardige Sesamior, want ek was bang dat as hulle daarvan bewus was, niemand natuurlijk sou gehandel het nie. Ek voel oortuig daarvan dat jy saam met my sal stem dat het nie nodig sal wees om met enige van die aanklagte voort te gaan nie. Ja, ek stem volkome saam, kommandant. Wel, het julle gekry wat julle wil gehad het? O ja, commandant. Ons het zelfs op een geheime wapen afgekomen. Wel, julle kan tenminste altijd onthou dat julle bijna gevang was. Ja, commandant. Maar eindelijk heeft mijn vriend om toch laat vangen. O ja? Hoezo? Wel, om die waarheid te zeggen, commandant, ons hopen binnenkort ons verloving bekend te maken. Mooi zo, baie geluk. Geluk, Sesamior. Dank je, commandant. Commandant. Ons bedank uit die staande mag op die plek. Ja, op hierdie diske oomlik.
Wel, dis nou nie die gebruikelike manier om met die leer te train nie. Maar in julle geval kan julle ontslag onmiddellik kry. Dankie. Dankie. As die vraag nie te persoonlik is nie, wat is julle van plan om nou te doen? Ons gaan nou aansluit by die vloot. Want daar hoef ons nie so baie te loop nie. Tot ziens, tada. Hey, Fanny. Hier is een kort paadje, kijk. Ik heb al van tevoren van jou en jouw kortpaadjes gehoord. Maar ik zeker is een kort paadje hier. Kijk, mijn voeten moer mij. En ik wil niet één enkele twee verder lopen waar ik moet. Kom eens, patten, kom. Nou goed, kom nou. Dank je, Fanny. Kom, Fanny. Ik voel zo voor mij, zie je Leeuws net weer in moeilijkheden. Ah, kom maar.